Ze is singer-songwriter, een actrice en tv-presentatrice en een dichter. Maar ik ben echt heel erg onder de indruk, want ze is echt heel breed. Ze weet te boeien met haar unieke presentatie. Kissy is having a party and you are invited, dames en heren. Kissy! Nou, ik ben er helemaal nerveus van. De introductie, hartelijk dank. Ik kan u alleen maar tegenvallen. Ja. Maar ik ga mijn best doen. Een tijdje geleden werd ik gevraagd om een column te schrijven voor, dat was bij een evenement waar de verschillende vrouwenorganisaties aanwezig waren. En sinds toen werd ik heel veel gevraagd om dit gedicht wat ik toen geschreven heb voor te dragen. Doe een stapje naar voren, doe je in het licht als je Oké. En mijn gedicht heet Supervrouwen. Er hangen veel te hoge spiegels bij de prullenbakloze wc. Een mannelijke collega krijgt een promotie dankzij mijn idee. Ik werk hard, stilletjes, ben trouw en ondertussen blijf ik hopen. Terwijl zware stemmen overheersen, over mij heen lopen. Tussen de 1 en de 10, welk cijfer geeft u zichzelf? Nou, ik denk, ik geloof, het zou kunnen misschien. Een man zegt gewoon, nou, ik ben een 11. En ik geef mezelf wel een voldoende, maar zeker geen 10. En voor ik het weet, gaat mijn lieve stem verloren. Verdampend in de echo die galmt door kantoorgebouwen. En maak ik geen kans meer om bij de ware top te horen. Het lot van zoveel hoogopgeleide, talentvolle vrouwen. Dus van nu aan denk ik net als een man. Ik schep op, gebruik en grijp wat ik kan. Ik oog zelfverzekerd en laat mijn stem luid horen. Ben ik er klaar voor? Ja, ik ben ready geboren. Huisje, boompje. Het beestje nog heel even uitstellen. Van Facebook en Apple mag ik het in laten vriezen. Een uitgestelde wens. Eerst de centjes, dan pas de eitjes tellen. Word ik nou onder druk gezet of mag ik echt zelf kiezen? Ik luister naar mijn eigen klok, mijn innerlijke moraal. Want als het om mijn lichaam gaat, wil ik op mezelf kunnen vertrouwen. Zolang ik maar in charge ben, zelf over mijn beestje bepaal, behoor ik tot de barende, hardwerkende, moderne supervrouwen. Terug van zwangerschapsverlof, I'm back. Onder het werk bedolven, een onbezette kamer dient nu om stiekem te kolven. Braaf gezicht, hoge hakken, nog verse keizersneden. Gefluister in de gangen, straks komt er nog een tweede. Mijn lief suggereert, schat, ga parttime of stop met werken. Hoe graag ik mij in deze fase ook emancipeer. Misschien is het geen gek idee mijn doelen te beperken. Hij, met dezelfde opleiding en baan, verdient toch meer. Dus nu thuis ben ik weer omringd door heren. Maar ik proef wel een groot verschil. Hun innige aanwezigheid begint mij te benauwen. Ik werk met Mr. Clean. En ja, ik keek naar Dr. Phil. Respect voor hoogopgeleide, poetsende, kokende vrouwen. Maar op den duur kook ik ook van binnen. De maat is vol. Ik voel me niet compleet verzadigd in mijn moederrol. Als ik nu weer ga werken, ben ik er niet overal bij. Maar ik hoop dat mijn dochter later trots zal zijn op mij. In voor- en tegenspoed. En een gemeenschap van goederen. Maar je werk laat je kinderen toch niet zomaar in de kou? Tot aan de dood ons scheidt, zult u alleen nog maar bemoederen. Blijf jij maar 3 jaar thuis, meneer. De kids zijn ook van jou. Nee, geld maakt niet gelukkig. Maar is dat echt erger dan arm? Rekeningen stromen binnen, ik kan ze enkel voor hem openvouwen. Ik wil hoge ogen gooien met meer dan alleen mijn charm. Ik wil eindelijk ook eens horen bij die club van supervrouwen. Altijd maar stand by your man. Die tijd is echt voorbij. Ik stand my own man. Dus sta jij ook eens bij mij?
Ik ben een vrouw die veel kan. Ik wil hard werken voor de money. Ik eis R-E-S-P-E-C-T. Onthoud dat goed, honey. Achter elke supervrouw staat een partner die het accepteert. Die haar niet alleen laat dromen, maar haar het ook echt laat doen. Die haar toestaat dat zij zich ontwikkelt en emancipeert met haar eigen zuur verdiende euro's. Met haar eigen poen. Dus vrouw, loop met opgeheven hoofd, terwijl de toekomst u toelacht. Als pauw mag u pronken met uw welverdiende veren. Stand up for your right. Ontdek en put uit uw eigen kracht. Maar weet dat ook wij vrouwen veel van elkaar kunnen leren. Ik vlieg van de sportschool naar mijn werk, terwijl ik met Pampers loop te sjouwen. Ik ben een tijgerin in de maak. Mijn nagels maken plaats voor klauwen. Bewapend met educatie sluip ik vastberaden naar mijn doel. Mijn tong soms scherper dan mijn tanden. Ik zeg precies wat ik bedoel. Mijn saldo bepaalt niet of ik wel of niet ga trouwen. Gevangen ben ik nooit, want ik kan op mezelf bouwen. Nee, ik laat me niet langer stelselmatig in een hoekje douwen. Want ook ik behoor nu tot de groeiende groep van sterke, stoere, sexy en zelfstandige supervrouwen.